een hele nieuwe single in een zomerse stemming. Inderdaad, ja. Ja, klopt. Kleine Dingen, mijn nieuwe single. Kleine Dingen, maar ja, noem het maar een klein ding, zo'n single. Ja, nou ja, ik hoop dat het eigenlijk een groot ding wordt natuurlijk, maar ja, je weet maar nooit. Dit is natuurlijk mijn 5e single alweer en ik zit natuurlijk wel aan te denken om een soort mini-album of gelijk toch groot uit te pakken in een groot album. Maar ja, er moeten ook wel de centjes voor zijn. Dus ik moet nog even flink doorzingen, wil ik echt een album uit gaan brengen inderdaad. Ja, het is oorspronkelijk een Zuid-Afrikaans nummer. Die hebben we natuurlijk een beetje omgetoverd tot een Nederlandstalig nummer, zeg maar. Alice Maywood is de songschrijfster. Ja, je bent een beetje op YouTube aan het kijken, natuurlijk bij andere artiesten. En zo kom je eens een keer van, oh, dat gaan we eens even luisteren. En dan denk je, wat is dat nou voor taal? En dan is het, ja, toch een Zuid-Afrikaans nummer. En dan denk je van, zo, dat is een lekkere beat, lekker nummer. Ja, wat zullen we eens doen als je daar bijvoorbeeld een Nederlandse tekst op maakt? Ja, zodoende eigenlijk. Want als ik me niet vergis, dan was een vorig nummer achter een drumstel met allemaal lopende schoenen. Dat klopt, dat heb je goed onthouden. Ja, ja, wat kan mij het schelen? Ja. Ook een beetje in die trant, alleen dan echt met echt een hele zware beat eronder, zeg maar. En Kleine Dingen is wat rustiger, wat vriendelijker, zeg maar. Ja, wat kan mij schelen? Het was natuurlijk voortgekomen uit de wedstrijd die Radio NL heeft uitgeschreven. Ja, klopt. Dat is wel een hele tijd geleden inderdaad. Dat is volgens mij 2010. Toen dacht ik al van, joh, dat is een goed nummer, maar toen was het natuurlijk in de slow vorm. En zodoende heb ik hem toch eventjes met de mensen om me heen natuurlijk een nieuw jasje eromheen. Wat sneller en wat pittiger gemaakt, ja. Wat zijn er verder nog plannen voor Marlène? Voor mij is het gewoon, ja, veel optredens. De mensen gewoon plezier zien maken op mijn muziek natuurlijk. Feestjes, partijen, ja, gewoon gek doen.